De moes zorgt al rom een ier voor grote probleem van Frieske boeren. Maar ontnota wie de besjes benam te vinden in het gaslaan. Maar nu er daar voor haar minder fretten te vinden is, stekken ze oer naar de groen van bouwboeren. Ja, we hebben dus al een aantal gevallen gehad waarbij percelen graszaad, maar ook wintergast en winterwoud helemaal verloren gaan binnen. Doordat de muizen zich er enorm vermeerderen en het gewas opvreten hebben. En dat is vanzelfs net wat de boeren willen. Ze vregen al langer om een ontheffing omgeving te zetten in de moes. Dat kan mogelijk negatieve gevolgen hebben voor het milieu, maar de boeren hebben geen andere mogelijkheden. Kijk, in een gruide kun je het land onder water zetten. Dan kun je de muizen met uitrooien. Maar dat kunnen wij in een veld eerappels niet doen, maar dan heb je de eerappels ook verrot. En dat geldt ook voor andere gewassen. Dus dan heb je eigenlijk maar één mogelijkheid. Het gif dat broekt door de maai binnen tabletten die tot nu toe broekt waren in mollen. De vrijstelling geldt voor 120 dagen en is bedoeld om de risping van onder andere rappels en wattels te redden van de moezen. Het is toch het ultieme doel van een boer om de oogst van zijn gewas binnen te halen, zodat we dat ook verkopen kunnen, zodat je er ook weer een stukje brood aan verdienen kan. En dan wil je niet dat dat door wat dan ook verdeeld wordt.